de vrolijkste rolschaatsleraar. Welkom, vandaag wordt geweldig. Dat zullen we nog wel zien. Geweldig, je staat al heel goed. Ik sta alleen maar. Goed staan is de eerste overwinning. Zo voelt het niet. Zet nu een klein stapje. Dat heb ik gedaan. Fantastisch, heel mooi. Het was maar 1 stap. Elke kampioen begint zo. Ik ben geen kampioen. Nog niet, maar straks wel. Ik wacht nog steeds. Probeer nu rustig te rollen. Ik rol al. Fantastisch, dat gaat heel soepel. Ik voel me net een trage aardappel. Een heel talentvolle aardappel. Dat is een vreemd compliment. Houd nu je evenwicht. Ik doe mijn best. Geweldig, je bent niet gevallen. Dat is genoeg voor vandaag. Nog één ding. Probeer te stoppen. Ik zal mijn best doen. Ja, je bent perfect gestopt. Dat viel best mee. Wacht, ik zag je lachen. Vertel het aan niemand. De piekeraar en de rustige vriend. Super! Oliver, mijn bord beweegt. Dat is normaal. Het ligt op het water. Ik denk dat ik ga vallen. Ga dan iets breder staan. Ik hoorde een plons. Een vis zei hallo. Nee, het was een monster. Een heel vriendelijk monster. Het zit onder mijn bord. Dat is vast je schaduw. Schaduwen kunnen niet zwemmen. Vandaag wel. Maak alsjeblieft geen grapjes meer. Ik ben gewoon rustig. Waarom lig je? Dit is de beste plek op het meer. Je hebt zelf sap. Ja, koud sinaasappelsap. Ik heb allebei mijn handen nodig. Peddel dan rustig. Mijn bord trilt weer. Omdat je blijft dansen. Ik dans helemaal niet. Je bord denkt van wel. Het monster is terug. Het is maar een eend. Oh, het is een eend. Zie je? De eend is rustiger dan jij. De volgende keer blijf ik op het strand. Prima. Dan gaat de eend met mij suppen. De eerste skateboardles. Papa, ben je er klaar voor? Ik denk het. Help me alsjeblieft. Ga eerst op het skateboard staan. Zo? Ja, houd je knieën een beetje gebogen. Het voelt een beetje vreemd. Dat is normaal. Blijf rustig. Ik wil hard gaan. Nog niet. Zoek eerst je evenwicht. Ik denk dat het lukt. Goed. Duw nu af met 1 voet. 1 grote duw. Nee, 1 klein zetje. Ik wil er nog 1 doen. Rustig is vandaag beter. Dat was ik vergeten. Zet nu allebei je voeten op het skateboard. Oh, het beweegt. Kijk vooruit, niet naar beneden. Ik verloor bijna mijn evenwicht. Je doet het goed. Ik wilde te snel gaan. Nu laat ik zien hoe je stopt. Dat ziet er makkelijk uit. Zet rustig 1 voet op de grond. Ik ben gestopt.
Het is gelukt. Goed gedaan. Probeer het nog een keer. Kijk, ik heb een paar meter gereden. Ik wist dat je het kon. Dit is mijn eerste kleine succes. De beste verkoper van sportspullen. Hallo, ik heb een fietshelm nodig. Welkom. Veiligheid past bij iedereen. Deze blauwe is mooi. Hij is ook heel stevig. Is hij niet te zwaar? Nee, je hoofd is er blij mee. En deze witte? Die is voor kampioenen. Echt? Of voor mensen die er snel uit willen zien. Ik vind deze glanzende helm mooi. Die is voor filmsterren. Ik ben geen filmster. Nog niet. Blijf maar lachen. Heeft deze helm goede ventilatie? Ja. Je hoofd krijgt genoeg frisse lucht. Past hij bij mijn schoenen? Dat hangt ook van je fiets af. Je maakt een grapje. Een klein beetje. Wat is die zwarte helm? Perfect voor een koninklijke fietstocht. Fietsen koninginnen ook? Vanaf vandaag wel. Welke helm is het veiligst? Deze simpele past jou het best. Hij is niet de mooiste. Veilig is altijd een goede keuze. Dan neem ik deze. Uitstekende keuze. Je hoofd zal je dankbaar zijn. De hardloopkampioen die niet van hardlopen houdt. Goedemorgen. Ik ben er klaar voor. Wauw, mooie hardloopkleren. Dank je. Ze zien er snel uit. Jij rent zeker elke dag. Niet echt. Echt? Je ziet eruit als een kampioen. Ik ben een kampioen in winkelen. Wat bedoel je? Ik koop graag sportspullen. En hardlopen? Ik denk er graag aan. Dat is geen training. In mijn hoofd heb ik al 10 kilometer gelopen. Je schoenen zijn nog heel schoon. Mijn fantasie is ook schoon. Dat is een grappig excuus. Ik heb veel grappige excuses. Vandaag moet je echt bewegen. Kan ik het hardlopen niet vervangen door snel wandelen? Nee, we gaan hardlopen. Mijn benen zijn verbaasd. Straks zijn ze blij. Dat hoop ik ook. Maar 1 kilometer. Maar 1. Ja, dat kun je. Goed, laten we beginnen. Geweldig, ga door. Ik heb 1 kilometer gelopen. Zie je, je benen zijn ook kampioenen. Buitenzwembad. Zwemmen in de buitenlucht. Wat een mooie dag om te zwemmen. Ja, het buitenzwembad ziet er geweldig uit. Zullen we samen trainen? Natuurlijk. Laten we een baan kiezen. Deze baan is lekker rustig. Goede keuze. Hier zijn minder mensen. Ik doe nu mijn zwembril op. Vergeet je badmuts niet. Bedankt, nu ben ik klaar. Welke slag wil je eerst zwemmen? Ik zwem graag vrije slag. Mooi. Ik zwem schoolslag. Laten we 2 banen zwemmen. Klaar?
af. Je bent vandaag heel snel. Blijf doorgaan, niet stoppen. Mijn armen voelen sterk. Je vrije slag gaat veel beter. Dank je. Je schoolslag ziet er goed uit. Jaren oefenen helpen. Nog één snelle baan. Ja, laten we gaan. Dat was zwaar. Maar het voelt geweldig. Mijn hele lichaam voelt ontspannen. Zwemmen haalt al mijn stress weg. Dit is het perfecte einde van de week. Ik voel me weer helemaal fris. Laten we volgend weekend terugkomen. Afgesproken. Ik kan niet wachten om weer te zwemmen. Chaos of orde. Inpakken voor een kampeertrip. Tom, ben je klaar? Bijna. Ik heb mijn rugzak, Wat zit erin? chips, een speaker en nog meer chips. Dat is geen goed plan voor kamperen. Voor mij wel. Kijk eens naar mijn rugzak. Waarom heb je een keukenweegschaal mee? Elke gram telt. Weeg je je sokken? Ja, zware sokken kosten energie. Mijn sokken zijn heel stoer. Alles gaat in waterdichte zakken. Bij mij gaat alles in één groot vak. Mijn zakken hebben kleuren. Mijn kleur is alles bij elkaar. De balans is belangrijk. Mijn balans zit gewoon in de rugzak. Je moet goed inpakken. Ik pak in met vertrouwen. Dat is geen wetenschap. Het is avontuur. Jouw rugzak ziet er gevaarlijk uit. Hij ziet er blij uit. Kamperen is niet alleen leuk. Je lacht ook samen met vrienden. Misschien heb je toch een goed punt. Mooi. Berg je weegschaal nu maar op. Goed, laten we eindelijk gaan. Ja, het bos wacht op ons. Samen kajakken. Goed samenwerken op het water. Ben je klaar, Mia? Ja, deze rivier is prachtig. Laten we onze reddingsvesten controleren. Die van mij zit goed en veilig. Goed. Maak nu de waterdichte tas goed vast. Hij zit goed vast. Mooi. Er valt niets in het water. Ik heb er echt zin in. We moeten samen peddelen. Zeg het ritme maar. Links, rechts, links, rechts. Ik volg jou. Mooi. De kajak gaat nu recht. Dit is nu al leuk. Kijk vooruit. Daar ligt een boomstam. Ik zie hem. Wat doen we? Peddel rustig naar links. We zijn er langs. Goed samengewerkt. Oh, daar zijn ook rotsen. Blijf rustig. We gaan er omheen. Het is weer gelukt. Je leert snel. Ik heb een goede leraar. Luister. Het is hier zo stil. Ik hoor alleen vogels en water. De natuur is rustig. Ik vind deze tocht geweldig. Laten we nog een stukje verder peddelen. Ja, ik wil niet dat deze tocht stopt.